Genomineerd als Hellema Notaris Ondernemer van het Jaar. Simon Jellema. Waarom had je op Powerfield stemmen? Ja, waarom net natuurlijk. Maar ben je ook voor een beter milieu? Wil je de wereld beter achterlaten dan je erin kwam binnen? Denk je om je baan? Wij mensen allen wel. En wij bij Powerfield zeker. Stem op Powerfield. Stem op mij. Genomineerd als Hellema Notaris Ondernemer van het Jaar. Minke Schouten. Ik ben Minke Schouten van het Dreamland. Stem op mij, want dit gebied moet gewoon op de kaart. Dit mooie Noordoost-Friesland moet zoveel mogelijk mensen zien en beleven. En daar kunnen wij aan bijdragen. Het liefst zoveel mogelijk samen met andere ondernemers. We verwijzen door naar anderen, we verkopen nooit nee, want we willen zoveel mogelijk mensen dit mooie gebied laten zien. Genomineerd als Hellema Notaris Ondernemer van het Jaar. Rijer den Hartog. Ik ben Rijer den Hartog. In Kolm hebben wij een grootschalig melkveebedrijf. Op dit melkveebedrijf vinden wij mens, dier en milieu belangrijke factoren. Vindt u dat ook? Laat dan uw stem bepalend zijn, zodat wij met ons bedrijf het verhaal kunnen vertellen over de moderne melkveehouderij in Friesland.